Zo, die babytje stout was die vrouw. Hij is er, wat is dat als kind nou zo, mijn zuster? Ik was nou weer kindermeid. Die babytje, heel verschrikkelijk. Nee, dat was het pa. Ik weet mijn zuster, hij toch zie op de poep. Nee, mijn zuster, kan we zoveel maken. Ik heb toch geen drankje, mijn zuster. Ik zei zo Nog met die babytje, maar dat ik een beetje zeg. Ja, ik is toch rijden, ik kan alleen die babytje vast. Die vrouw gaat van mij betalen als jij aanspreekt. Nee, zie je, ik wil dat ik een keer aan banaan alleen maar zo zeggen. Nee, maar wat zeg. Kom eens een lekker babytje. Ja, die babytje is botzwaar. Ja, maar zie je, ik heb me zeggen, echt. Ja, mijn zuster. Los met die babytje. Hij niet. Sorry. Zeg, heel aan elkaar nou. Nee. Kom maar, hou je mond. Wat ik je zegt dat. Hoor je, mijn zuster. Dat is je babytje. Maak dit, dat doe niet, mijn zuster. Wow, mijn zuster moet niet vechten, kwijt zo niet. Moet die wereld nou zien onze drank. En hoor alsjeblieft, zoek een glas. Kijk maar nou. Kijk, jullie is hoor drank. Ah, worry. Even nog een paar goedjes zeggen. Geef het maar zo'n dag. Dus je bent sterk gevreed. Doet echt voor jou. Heb ik je zeker vraag. Mijn drank gaat nergens zien. Ik kan maar gaan zetten hier een glas. Ja, een glas. Doe ze hier een glas. Nou, die dag heb ik je zeker. Dus je bent sterk gevreed. Zo gaan. Als mij kan die. Hos. Mongelos. Mij zuster die. Ik zeg beren die glas, breng je zeker. Zie ze. Dan praat dus verder. Zie ze, ik kan me zo niet zeker brengen. Kom eens die, zie ze. Meisje. Meisje. Zie ze. Ah. Is kijk. Waar krijg je dat haar? Ik kan nou bij hier. Breek je zijn nek, daar breek ons mij dan zijn nek. Zie ze, ik heb hier pas nog wat met deze haar. Wat is eerste bos? Dat is het eerste ding nu. Hij moet eerste gaan. Pas weer vandaan sloten in die grond. Dat is waar. Wow. Je gaat eerste jumpers. Wat die jump? Weet je, ik kan hier een zuster van mij komen. Ik kan hier een oom van mij komen, beter jaren aan. Nee, maar zie ze, kom niet. Niet zoals ik en jij aankom, jij komt maar nou en dan. Nou is aan. Ik kan die broer van mij. Maar dit dat doen niet. Nee, Jan! Van je boksen gaan, ik is vooruit. Van je boksen gaan, ik is vooruit. Ik kan mijn broer, kwam jaren aan. Wie doet mijn man met teleurstelling staan, mijn broer bij mij? Zie je, dat is niet zo'n vol package. Dat lijkt mooi. Waarom van je broer? Zie je, dat is zoet. Zie je,